Pier en Marieke's jonggezoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt een week als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Naar de merken. Pier had een geheim. Dat vindt Marieke maar nuver. Oors vertelt er haar altijd alles, maar nou net. Nou dat er vreemd. Oors als oors. Marieke is bang dat het mooi vrouw Hek te maatje had. Dat nuvere meeske. Der had er Westjuster, maar hij wilde er net op praten. Hé Marieke, moest jij wat ik kreeg na? Tientje? Voor waar? Van uw heid. Van de merken. Maak wat verkeepje. Of van dwaan. Kies mij? Nee. Alleen nog als je me eerst een geheim vertelst. Dat ken ik net. Had die juster al zijn. Maar misschien komt er nog wel achter. Misschien op een merken wel. Oost mij eerst de meesten. Komst? Nou goed dan. Waar moet ik op letten? Dat zie ik net. Kom dan maar, ik vertel je wel. Oké. De merken is op het Grutteplein. Er is van alles te dwaan en te zien. Pier en Marieke dwalen eerst wat om. En dan gaan ze te jaren in een autoscooter. Ze hadden geruste willen, krekkersoors. En na een skofke denkt Marieke al net meer om Pier zijn vreemde geheimen. We kunnen nog wel wat oorstwaan. Ik ga nog 6 euro uur. Wat is dat even ding? De kop van Jut. Kom mij, even sjen. Kist er dan? Slaan? Tja, moest op die knop daar slaan. En dan vlucht de ijzeren beugel daar achteromheen. En als de hem pop een tak krijgt, dan knalt het. En dan haast een prijs won. Waar moest dan mee slaan? Maar die slaai, dat ding daar. Zou niet een brutusheid om een peel mee in een groen te slaan. Wat ik daarmee slaan? Oh, dat ding ging dat die is stil. Ohne kant, Pieter, dit is niet voor hem. Maar gauw naar de draaimoenen, op zaadje. Ja, wij zullen je er even zien wat de sterkste is. Oh, dat weet ik zeker wel. Eén van ons beiden, en Donat. Wat? Maast opletten, heide. Hey, jou met die slime, baas. Wat maast dat? Een euro. Een euro, zei er. Nou, hier. Kom maar op met dat ding. Een euro maar? Dat wil ik haast echt een keer. Bis kijk, jongen. Stisselpeel. Ze knieën ze die uit. Ohne kant, Jemme. Hier wij, ik moet roemte gaan. Kom nou, Pier. Ik wil je bij. Wacht je. Even sjen. Nou, wil je nog wat? Of mast eerst doping ha? Nou, jongen, let maar op. De eerste klap is een alderwurg. Ja. Dat komt beter. Ja, ik reken maar heel. Slaptikje. Jongetje, donder je op. Zet als bij die memkomst. Pier, doe nou. Nou, niet eens op een helte, sloppeling. Nou, hier maar die slaai. Zal ik het die voorwaan? Let op. Ja. Ja. Wat nou, sloppeling? Ik hier meeger als jij. Wat? Maar dit ding stiet net goed afstel, jongen. Hé, baas. Komt er wel eens hier nog boppen, hè? Je mankeert het niet om, man. Het leidt net aan het apparaat. Wat voor stem mij zitten? Oh, nou nee, Jer. Denk een beetje om die woordenheid. Maar kijk een keer. Jawel. Maar ja, maar het is eigenlijk net voorbij. Je mag wel zien dat... Oh, vent. Leed dat jonkje echt een keer. Geef me een luidje. Een euro. Alsjeblieft, meneer. Zelfs maar weten, jonkje. Pier, doe dat ze idioot. Nou, mondje, mag ik dat even helpen om de slaai te tillen? Hey? Nee, hè? Show maar naar boven. Ja. Ja! Hé? Oh, dit kan het. Het troost uit zijn kaart. Oh, dit bestaat net. Dit had ik nog nooit meemaken. Maar het is weer. Die jongen slaat me boven daar. In één keer. Pier, hoe kon het dan in één keer? Sst,
Kan je het schelen? Doe haast een prijs, woon. Ziek je maar uit. Ziek je dan nog maar wat uit. Ik kan haast nog wel wat winnen. Hey, ja, jou met dat ding nog eens. Ik let me hier verdikken, maar net iets man met je troos als snotbongel. En je maar die slaai. En hoe een kant wil ik hebben een sikkem toch zo'n raam verkeerpje. Ja. Tori, hoe kan het nog? Ik vertrouw jou net, mandje. Ik toch niet. Ik al zullen met 10 euro kosten, ik krijg hem op boven daar. En als ik leuk word, dan heb ik dat hele ding fijn. Wel, wat een bijna dien. Ik snap er niet van. Hast er wat uitzocht? Nee, ik hoor die dingen net. Meneer, doe die beer maar. Jere jongen, als hem eerlijk verzinnen. Eerlijk? Neem me jou dat eerlijk. Alsjeblieft. Hè? Jo, mij molha. Sliep er maar lekker mij vannacht. Nee. Kom Marieke. Wij gaan je wij. Oh, snot, jongen. Jou met de slaai. Dit pik ik net. Let me eerst. Oh, nee, ik. Ik zal je even wat zelf in de heide. Pier, wacht je even. Ik ken ze het net. Die in mij mooi tuk. Wij? Do is het stuk, maar hoe koest je dat? Hé, Pier, wat eerder mij die? Ik vind het niet leuk meer, hè? Nou, ik wel. Haha, dit begint correct leuk te worden. Kom mij, naar de shittenten. Sjen onder Derek werkt. Wat? Shitten, vanzelfs. Maar wat bedoelst? Wat werkt het dan? Ja, dat kan ik net zeggen. Maar Sjen, op een merken zit het merken. Haha, ja, op een merken zit het merken.